Hey, welkom mensen bij een nieuwe video van MT Games. Ik heb beloofd dat ik vandaag de PS4 unboxing ga laten zien. Dus ik ga met op mijn woord. Ik heb hier mijn PlayStation 4 bij. Even de deur dicht doen. Oké. Ik heb... Amai. Voor de duidelijkheid hier een nieuwe, een tweede controller. Voor vrienden die daar komen en zo. Dus heel handig. Ik heb ook... Het is allemaal dikke shit. Zo met die shit hier. FIFA 16. GTA 5. En Assassin's Creed Syndicate. Nieuw spel. Die leg ik ook allemaal aan de kant even. Game Mania. Papieren. De rekening dus. Dan heb ik ook nog... shit. Dan... Amai. En dan als laatste... Het belangrijkste. PlayStation 4. Oké. Amai. Oké. PlayStation 4. Ik weet niet of jullie het zien, 1 terabyte edition. Deze spel kreeg ik erbij. En ik ga die nu openmaken. Oh maar deze wordt zo moeilijk. Hè. Deze wordt zo moeilijk. Wacht even. Sorry mijn zus als we aan het storen. Uh-oh. Ik heb mijn PlayStation ding niet gescheurd. Maar oké, want ik was aan mijn PlayStation 4 niet. Maar deze was wel aan mijn tante. Ik moet die er dus helemaal uitschuiven. Omdat je... Oké. Dat is het lukken. Het is aan het lukken, mensen. Hoe krijg je een PlayStation 4 op? Maar... Die doet moeilijk. Schuift je er uit. Oké. Amai. Ja. Nu mag je niet zoeken. Kom. Doos weg. Nee. Amai. Hoe krijg je... PlayStation 4 jongen. Zodat die nu niet valt als het niet meer uithaalt. Oké. Yes. Eindelijk. Ik zie hem. Oké. En like mijn PlayStation. Miljarden. Yes. Controllers. USB-kabel. Een kabel, oké. Nog een kabel. Nog meer kabels. Oortjes. Voor degene die het niet gezien hebben. Een handleiding. Altijd wel handig hoe dat je die moet aansluiten. PlayStation 4. Ik weet niet wat deze is. Oké.
het moment is aangebroken. Die er heel voorzichtig uitschuiven. Heel voorzichtig dus. Oh, lief ook. Watch Dogs. Ik wist helemaal niet dat het erbij zat, maar oké. Elke ziet er wel voor een beetje, want ze zei van, er zitten 3 spelletjes bij. En eerst dacht ik van, Assassin's Creed, dat ga ik niet spelen. Toen kreeg ik ineens, ja, ik wou dat ineens toch wel. Er zijn die Nathan Drake dinges collection, die Uncharted ding, heb ik ingeruild. Heb ik weggedaan ervoor. Dan heb ik die controller voor een deel voor 10 gekregen. Omdat, ja, ik wou dat echt niet spelen. En de madame zei van, ja, Watch Dogs. Maar ja, ik wou dat ook niet spelen. En vroeg van, ja, kan dat ook niet weg? Dan zei ze van, nee, ja, dat kan ik niet wegdoen. Dus... heel voorzichtig zijn. Holy shit, mensen. Yo. Maar deze echt, ik heb daar echt zo lang voor gewacht. De PlayStation 4. Holy shit. Hoe zit hij? Godsnaam. Ik heb het gevonden. Yes, mensen. Ik wist nooit hoe je een PlayStation 4 aankreeg. Ik kan dat ook gewoon. Ik kan dat in het vervolg gewoon langs mijn controller doen. Dat kan ik ook doen. Maar natuurlijk is het er al veel. Natuurlijk kan ik dat ook langs deze knopje. Dus voor de mensen die het niet weten. Hier dat klein knopje. Deze hier. Je kunt daar... Wat is dat? Wacht, hè. Hier kunt je langs hier. Hier kunt je je spel insteken, zal ik maar zeggen. Ik zal ook langs de achterkant even filmen. Dat is cool. Langs boven. Ik zal nog goed de spelletjes laten zien. Eerste is Watch Dogs. Tweede is Assassin's Creed. Syndicate. Grand Theft Auto 5 of GTA 5. En dan nog FIFA 16. Yes, mensen. Heel veel kabels. Controller nummer 1. Controller nummer 2. Voor de mensen die het nog, die de video op Empty Games nog niet gezien hebben. Woensdag komt een Thomas. Wij gaan de Bean Boozled Challenge doen, Crossbar Challenge en zo. En dat wordt allemaal heel leuk. Maar na die challenges, als die opgenomen zijn, ga ik daarna wel uploaden. Maar ja, dan gaan wij ook nog, denk ik, wat FIFA spelen. We gaan, denk ik, ook Grand Theft Auto spelen. GTA 5 dus. We gaan ook Assassin's Creed Syndicate misschien spelen. Of, ja, dat weet ik niet, denk het niet. En Watch Dogs, dat ga ik ook wel eens proberen. Want, ja, het zou wel zonde zijn als ik dat nooit speel. Dus deze was dan de PlayStation 4 unboxing. Even spreken. Oké. Like zeker deze video. Dus doe een blauw duimpje omhoog.
Abonneer zeker ook op ons kanaal. En plaats ook iets in de reacties hoe dat je deze video vond. En zo dus. Plaats maar in de reactie wat je wilt. Wij kunnen wel tegen wat kritiek. Dus deze was de unboxing. Dus tot de woensdag. Bye mensen.